Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe Batman Arkham Knight aflevering hier natuurlijk op mijn kanaal Jaraski Plays. We gaan weer verder waar we gebleven waren natuurlijk, want op dit moment moeten wij de stad in, want we zijn namelijk Barbara aan het traceren, althans aan het proberen te traceren, dus. Uh-oh. Dus ik hoop dat jullie deze serie natuurlijk leuk vinden. Als jullie deze serie leuk vinden, rand dan natuurlijk sowieso kaart op de like, dat helpt mij enorm. En dan gaan we weer verder waar we gebleven waren. En dat is natuurlijk Barbara zien te vinden. Alleen het punt is... Maar dat houdt in dat onze Batmobile, omdat de brug dicht zit, niet mee deze stad in kan. Dus we zitten hier nu zonder Batmobile. En dat is natuurlijk niet zo heel erg fijn. Het is toch fijner om een autootje bij te hebben. Woehoe! Hallo, we zijn er. Denk ik. Oh, we zijn te hoog. Zal ik even wat naar beneden gaan dan? The station's crawling with the Arkham Knights militia. I need to clear them out and find the access point they're using to hack into the transport network. They have a small surveillance drone circling the rooftop. It's equipped with an energy weapon. I need to be careful. I can disable the drone if I take out the soldier operating it. Oh, okay. There's a soldier operates the drone. Okay. Hoeveel zijn er? Oh, hij is hem aan het besturen. Wacht, hij is hem aan het besturen. Kut, waarom doet hij dit nou weer, man? Ik wou helemaal niet dat je hier naartoe ging, vriend. Ik moest gewoon eens even deze gozer uitschakelen. Hey, weg hier. Yo, see you later, alligators. Yo, later. Wow, what the fuck? Wat doe ik nou? Dit was niet de bedoeling in ieder geval, daar dat ding vastpakken, maar dat weten jullie denk ik zelf ook wel. Moet kijken of ik een fair attack kan doen. Zo, die voor je. Doei! Later! Kut, ze zien me. Uh-oh, de andere kant ervoor. Hey, later hè jongens! Yo! Oké, ze zijn weer kwijt. Hoeveel moet ik er nog? Nog 5. Oké, die twee lopen bij elkaar. Hey jongens, hier ben ik. Kijk, onder jullie. Ik hoef dat ze naar me toe komen, dus ik ram even dat ding in. Dan weten ze nu waar ik ben. Dan gaan we even hier in de grond zitten zo. Oké, dan wachten we hem even op. Wachten we hun even op, kan ik beter zeggen. Kom ik! Yo, later! Holy fuck, jongen. Ik was serieus bijna dood daar, dat was niet zo handig. Dat weet ik in ieder geval wel. Oké, jongens, hoeveel nog? Nog 2. Wow! Hè? Kan ik even... Als hij hier naartoe komt lopen, kan ik hem pakken. Waar is die andere lul? Die andere zit daar. Ik loop nu onder de grond. Ik mag het. Fuck.
Fuck jou, vriend. Oké, hier komt de laatste aan, jongens. Hier komt de laatste aan. Huh? Fuck jou, zo. Hè? Goed, hè, voor mij. With the Arkham Knight's men taken care of, I can use their uplink terminal to lower the bridges. Zo, het is nog wel opletten geblazen, jongen, in deze game. Holy shit, uh-oh. Holy shit, jongen. Ik ben echt heel snel dood namelijk. Dat zei ik in de vorige aflevering ook al. You don't really believe old Jimbo's gonna forgive you if you save her. He holds a grudge, Bats. I should know. Alfred, I've re-enabled the bridge controls. Marvelous. I'm rebooting the network now. Mooi zo. Scarecrow. It's time to face your one true nemesis, Batman. Oh dear, is that who I think it is? Nygma. Contact me when you're ready with the bridge. Riddle me this. Why would a Batman visit an abandoned orphanage? Eddie, sweetie, you confuse me with Robin. The big guy and I aren't. Catwoman! Oh, I know! It's because of what will happen to his feline friend if he doesn't get here in time. Shocked, Dark Knight? Stunned? You didn't expect this, did you? That is because you are no match for me, Edward Nygma, the Riddler, and your intellectual superior. Did you think I would just forget our last meeting, Dark Knight? You humiliated me. I know you will not beat me this time. It is utterly impossible. You cannot do it. I have won already. I will mock your attempts to solve my conundrums. I will stand triumphant over your bloodied corpse. And as the dim light fades for good in your tiny dullard's mind, your final thought will be how I have bested you. Come to the orphanage, detective, or she dies. Okay, kom eraan, later. Tot de volgende keer. Waar gaan we naartoe dan, hè? Hij staat nog steeds hier bovenop. Love the new car, Bats. Oh, all those guns. It's like an evil clown was whispering in your ear as you drew up the designs. Even denken hoor, wat zullen we eens doen? Ik ga even kijken. We kunnen... oh, dit is verkeerde, sorry. We kunnen de main quest doen. Dat is natuurlijk Catwoman proberen te helpen. Of wij kunnen, even kijken, wat is dit? Of we kunnen die bommen disablen, zie ik nu staan. Of we kunnen natuurlijk deze ook nog steeds, dit moeten we nog steeds doen. Dat is dat lichaam. Dat ergens hangt. Dus ik denk, we gaan dat lichaam even doen. Posed a body on Merchant Bridge. If I'm going to stop them, then I need to investigate the crime scene for clues. Ja, dat dacht ik al. Oké, dus dan gaan we daar naartoe. Want dat moeten we namelijk nog inspecteren daar. Dat is natuurlijk wel handig als we dat even kunnen doen. Dus we proberen gewoon naartoe te vliegen. Ik weet natuurlijk dat mijn auto aan de andere kant van die brug gewoon weer gebruikt kan worden. Dus dat is natuurlijk wel nice. En dan zien we het vanzelf wel. Oh, je gaat weer terug, serieus. What the f... Oh god, nonderzoek, wat doe je nou, man? We gaan vliegen, joh! Kut! Ik ben al 3 keer geschrokken in deze game. Ik weet gewoon precies hoe vaak ik ben geschrokken. Kut zo, hé. Ik wil alleen maar terug naar het gebouw, ja? Niet zo moeilijk doen. Hoppa. Oké, we moeten deze brug even overzien te komen. Ja, dat weet ik. Dus we gaan even naar de andere kant weer van de brug. En dan zorgen we ervoor dat we weer de auto hebben. En dat we naar dat vieze lichaam kunnen. Want we moeten dat nog steeds inspecteren. Woehoe! Hoppa, zo komen we er wel. Oké, zo. Er staat mijn auto hier ergens. Dat is de kunde. Ja, hij staat er nog, joh. Hoppa, hij staat er gewoon nog. Hij heeft op me gewacht. Later! Hey jongens, ik moet de andere kant, dus je mag het zelf uitzoeken. Later! Oké, zo, we zijn er al bijna. What do you see,
Sorry voor je paal, jongens. Zo. Paal richt er bijna helemaal af. Sorry! Eens even inparkeren. Hier hangt dat lichaam. Nou, laten we even kijken naar hem. The mutilated body Cash was talking about. I'm going to try and establish a cause of death. Even zijn bloed kijken hoe die dood is gegaan. Of we iets kunnen vinden. Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest. Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid. A rather unsavory demise. That's not all. It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow. There's insufficient information for me to cross-reference the database. I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity. Right you are, sir. We moeten dat gaan proberen, hè? We moeten dat gaan proberen. Ik weet niet of dit heel lekker is, maar... We kunnen de level ook nog veranderen. Hier zie ik in ieder geval helemaal niks. Nee. Oeh. Er zit een ring in hem. Serieus? Serieus, jongens? A wedding ring in the lower intestine. The inscription reads Ophelia. Daar hebben we niet zoveel aan. We hebben niet zo heel veel aan een ring, hè? Zit nog eens in zijn benen? Is dat iets? Volgens mij niet hoor, maar. Nee. Oké, dan moeten we nog dieper gaan zoeken, jongens. Bone tissue. Oeh. Die is uit de kom, jongens, denk ik. Dat zo ziet het er wel uit. Of hij heeft gewoon geen kom, dat kan ook. Waar kunnen wij iets vinden bij jou? Oei. Hij heeft een kunstheup. Kunstheup, denk ik. The victim had a hip replacement. Ja. Scar tissue hasn't fully healed, so it must have been recent. Of iets ergens anders in zijn handen? Nee, we kunnen nog een ander niveau. En op skin zie ik ook niks. Althans, is dat iets? Nee. Hoe is zijn oor? What happened to your ear, man? Deformity on the left ear. Looks like a result of minor ear agenesis. A birth defect. We hebben hem gevonden, Anthony. Alfred. The victim's name is Anthony Lund. Hospital records show he suffered with alcoholism, most probably brought on by the breakdown of his marriage. The name on the ring, Ophelia, his ex-wife. He was last seen in Albuquerque, New Mexico. What's unusual is that they didn't go missing in Gotham. They were brought here and killed. Why? We need to track down whoever did this. Might I suggest keeping an ear out for any more of that ghastly opera music? It sounds ominously like a calling card. Okay, nice. We kunnen dat verder gaan oplossen als er meer lichamen komen of iets dergelijks. Misschien komen er wel eentje tegen, hè? Je weet het maar nooit. Gaat zo snel, jongen, met die echte burn. Holy shit. We moeten even terugrijden. Dan zo ver mogelijk terugrijden. Kunnen we via hier terug, jongens? Ik ga even kijken op mijn map. Hoe open ik mijn map eigenlijk? Ik heb die map nog nooit... Oh, hier. Kijk. We kunnen precies zien waar we alles hebben zitten, zoals je kan zien. Dus hier zit onze missie. Nou ja, deze bruggen zitten natuurlijk allemaal. Die staan allemaal open, zoals je ziet. Dus daar kunnen we allemaal niet met de auto overheen. Dus we moeten nu vanaf hier... Moeten we daar naartoe gaan lopen. En dan... Dan kunnen we natuurlijk weer verder gaan met de quest. En je ziet volgens mij op die map ook de rest, toch? AR-challenge is dit. Dit is de prison holding cell. Zie je, kan hier alles zien gewoon. Dus die map die kunnen we ook wat vaker gaan gebruiken. Voor bepaalde challenges als we die willen doen.
Deze hebben we bijvoorbeeld al gehaald, zie je? Er staat al een vinkje bij, dus de rest kunnen we nog allemaal doen. Het was wel nice dat we dat, zo zien. Oké, maar in ieder geval... We moeten naar Ridder gaan om Catwoman te rescuen. Oh, jongens, hier wil ik helemaal niet naartoe als ik eerlijk ben. Daar wil ik naartoe, ja, goed zo. Oké, zo jongens, we gaan weer. Oké, terug. Hij kan wel ver vliegen. Eigenlijk moet hij sneller kunnen vliegen. Eigenlijk moet hij gewoon even een motortje op zijn pak zetten. Maar anders zal het handig zijn als hij gewoon een motortje erop kan zetten. Ja, daar moeten we naartoe. Found it. This is no territory of yours, Batman. It is mine, and you will suffer my dominance. Nee, niet terug, ho. Oké, zo komen we er wel. Hoppa. Hoppa, we zijn er jongens. Let's go. Oké, we zijn er. Goedendag. Motherfuckers die jullie zijn. Ik moest hier naartoe, ja. Die is me heen gegaan. Jongen, jongen, jongen. Een beetje mijn ingang blokkeren, hè. Ik heb jullie wel door. Ik moet ze allemaal uitschakelen op één na. Dat is die vent die groen is. Dus ik verwijk hem alleen maar af, maar ik doe verder niks met hem. En de rest die schakel ik lekker allemaal uit. Behalve jou. Zo. Wat is er, jongen? Kom maar. Hè? Riddler has hè? Tell me why. I don't know anything, I swear. I tied her up and left her inside. Why? What's Nigma's play? I ain't got a clue. I just brought her here and planted some of these trophies nearby. That's it, you gotta believe me. I do. Dank je. Zo, dat was hem. Dankjewel, man. Slaap, slaap lekker, denk ik. Hoop ik. Oké. Okay. Ken je die vierde mind, such as mine? Misschien. Hallo? Ik ben er. Oh, daar zit ze hoor. Dit is sowieso een trap, jongens. Ah, nee. Oké, dit gaat niet goed aflopen. Ze zit daar. Ze hoort me nog niet, ze hebben me nog niet gezien. Dus ik pak eventjes Bangerang erbij. En dan hoop ik dat we er kunnen redden. Dus ik hoop dat jullie hebben genoten, mensen, van deze aflevering. Mocht u nou hebben genoten, dan natuurlijk subscribe en liken op. We hebben een side missie gedaan natuurlijk. Dus dat is altijd wel leuk om even tussendoor te doen. Zodat we ook wat meer doen dan de main quest. Maar dit ziet er niet echt veilig uit. En ik denk dat als ik hier naar beneden spring, dat het ook een val gaat worden. Dus als jullie hebben genoten, ramp die like op, deel bij Norm. En hoop ik jullie morgen ook weer te zien bij een nieuwe Batman Arkham Knight aflevering. Dus tot morgen, 3 uur precies. Bye bye, mensen.